De heksenring. Wist nog dat Wieke Wrotmoe juist samen in een heksenring van paddenstoelen stapt weer? En daarna wie is het er net meer? Bij Boeloe zou omke Willem ophellen. Op uw wachtje, heer. En Sipke moest wachtje bij de paddenstoel. Maar ja, daar wist ik wel hoe dat zit, maar wachtje. Correct. Wachtje, het wordt het altijd lang. Nou, wat wordt het dat lang? Het is vast al een oerelien dat bij Boeloe voortgaan om Omke Willem op te hellen. Misschien kan Omke Willem net vinden. Of is er wat oorsbad. En ik zit hier maar te zitten. Het wordt echt nou heel mistig. Nou, dat is weer vanzelfs. De deze kon goed opzetten. Straks laten ze mij hier zitten. Nou, dat gaat net terug. Wacht eens. Ik stap even in die heksenring. Zei Sipke flink. En hij neemt een stap. Hopla. Voort is er. De ruimte is leeg. Maar zeg nou eens. Waar is er heen? Hier. Roept Ruud. Ik ben op hetzelfde plak steenbleun. Maar de vrouw is verloren. Hij stiert in een ring van bloemen. Wat is het je mooi. Oh, en het roet zo lekker. Nou, dat is je wat ik wiekek vind ik in. Hij rent tussen de meest grutte en mooie bloemen terug. Goh, wat een grutte bloemen. En Joris, wat een flinters. Als de hekserien is, zou ze dan extra grut wezen? Sipke begint nou te roepen. Wieke, waar bist u? Wieke, waar bist u? Wieke. Miauw, Wieke. Ja, die rent hierin om. Dat is weer. Miauw, een portretloze meisje van Wekje. Miauw, maar wat doet u hier? Jannie, hoe komst u je? We best ik in de paddenstoelen rond de steen gaan. Miauw, ach nee, jongen. Poezen hadden ze ook net nodig. Wij bij jou is oeral en nemen. Tussen alle vrouwen in, snapst wel? Miauw. Nee, Zei Sipke. maar het is wel mooi dat ik deze joch. Volgens mij naar Wieke brengen. Nou, zou Jannie Sipke bij Wieke brengen? Dan wordt dat toch net eerder als morgen. Denk. En voorast lekker sliepen.